Waar we naartoe gaan is naar Rumec in Amsterdam. Dat is een mediabedrijf eigenlijk geworden door middel van quotes die razend populair zijn. De reden waarom wij in Amsterdam zitten is omdat het is de hoofdstad, daar gebeurt gewoon alles. Heel veel premières, heel veel BN'ers, daar werken we ook heel veel mee. Influencers werken we mee. Die zitten allemaal in Amsterdam en daar ga ik elke dag met veel plezier heen. Ik moet wel elke dag rijden, maar het is maar een klein dikke uur. En dan zijn we er. Mijn compagnon die is op zijn zolderkamer begonnen met het verzinnen van quotes. En dat werd zo'n succes en zo'n hype dat dat uiteindelijk is uitgegroeid tot een bedrijf. Mensen begonnen elkaar te herkennen op straat, weet je, door de petjes en door de shirts natuurlijk. En op een gegeven moment benaderde Danny ons, weet je, vanuit Leeuwarden natuurlijk. En toen merkten we, kunnen die mensen ook daadwerkelijk gewoon samenbrengen. Blijkbaar is het merk zo sterk genoeg dat het echt onder de mensen kan zijn. Toen ik er ook bij kwam, zijn we de takken gaan verbreden en groter gaan maken. En dus heb je nu tv erbij, de entertainmentindustrie. Maar het meeste gebeurt online. Dus ja, modern zijn we wel, absoluut. En vooruitstrevend, niet te vergeten. Onze grootste doelgroep is 18 tot 24 jaar. Dus we gaan nu niet de middelbare scholieren of de basisscholieren nu ook nog proberen aan te spreken. Dus we groeien eigenlijk ook gewoon met onszelf mee. Het grootste gedeelte is vrouw. Dat komt denk ik omdat vrouwen veel meer reageren op online, of online in ieder geval. En ik denk dat de aard van onze tone of voice vrouwen heel erg aanspreekt. De quotes. Soms gaat het over ex-vriendjes of dat soort dingen. En vrouwen vinden dat mooi om te delen. En vrouwen zijn ook gewoon, praten ook gewoon meer. Laten we gewoon eerlijk zijn. Dat is gewoon zo. Omschrijf je ex in 3 woorden. Motherfucker. Ja, dit zijn 3 lettergrepen. Ik keur het goed. Oké, top. Lelijk, dom, wat nog meer, ik weet niet. En waarom heeft hij het uitgemaakt? Omdat hij toen met een ander meisje ging uit mijn klas. Wat een lul. Wat zijn mensen poeslief over hun ex? Ik ben er al lang overheen gereden met mijn range. Er zijn natuurlijk altijd grenzen. Maar we zijn wel Rumec en we zeggen wel wat we willen zeggen. Alleen godsdienst en politiek, daar branden we ons niet echt aan. Want ja, of bijvoorbeeld de Zwarte Pieten discussie, dat brengt niemand wat. Dus daar houden we ook afstand van. Jezus, wat een klote vraag heeft de redactie bedacht. Ik schaam me kapot. Maar we gaan door. En trouwens, misschien is dat wel een leuke vervolgvraag. Schaam me voor de medemens zoals die me opdringt, zoals jij. Een olifantenlul. Rumel. Mijn tijd zeeman geweest, ik. Zeeman? Ja, matroos. Lichtmatroos. En dan ga je over fluiten nu. Dan ga ik nu over fluiten. Nou, dan ga ik er vandoor. Als je kijkt naar wat we doen en hoe snel we groeien en met welke bedrijven we nu samenwerken, zijn we in ieder geval geen eendagsvlieg meer. Is het wel echt, staan we er wel tussen. En dat willen we eigenlijk uitbreiden en groter maken. En dat gaan we ook doen.